Welkom bij Leeuwarden Actueel van dinsdag 22 maart 2011. Minister Leers heeft gisteren in de Tweede Kamer verklaard dat Sahar Gel toch naar Afghanistan terug moet. Sahar woont al jaren met haar familie in Friesland en is helemaal ingeburgerd op het stedelijk gymnasium in Leeuwarden. Medescholieren hebben diverse acties gevoerd om Sahar in Nederland te houden. Minister Leers heeft echter gezegd dat er ongeveer 400 Afghaanse meisjes in Nederland verblijven die vergelijkbaar zijn met Sahar. Ook deze meisjes kunnen onmogelijk in Nederland blijven, aldus de minister. SC Cambuur heeft de derde versterking voor het nieuwe seizoen gecontracteerd. De 20-jarige Mart Dijkstra zal de komende twee seizoenen het geel-blauwe tenue van SC Cambuur dragen. De huidige verdediger van topklasser Harkemase Boys speelde in het verleden ook voor de beloften van FC Groningen. Na Martijn Barto van Harkemase Boys en Marco van der Heijden van Flevo Boys is Mart Dijkstra dus de derde nieuwe speler voor Cambuur. Wetterskip Friesland heeft de kwaliteit van het zwemwater in Friesland in beeld gebracht. Het blijkt dat er 5 slechte locaties zijn, te weten het Burgermemar, Jestermar, Indijk en de Grote en Kleine Wielen. Bij de eerste 3 is sprake van fecale verontreiniging en bij de Grote en Kleine Wielen gaat het om blauwalg. Van de 30 zwemlocaties heeft Wetterskip Friesland 12 de kwalificatie goedgegeven, 13 kregen de kwalificatie aanvaardbaar en 5 locaties kregen, zoals gezegd, de kwalificatie slecht. Deze week is weer de jaarlijkse Himmelwieken, waarin basisschoolleerlingen gewapend met grijpers en vuilniszakken straten en plantsoenen schoonmaken. Door deze Himmelwieken worden de kinderen bewust gemaakt van hoeveel zwerfafval er ligt en wat de gevolgen zijn voor de planten, kinderen, dieren en natuurlijk de mensen. Ook de leerlingen van de Willem-Alexander Basisschool in de Keizerskroon gingen op pad. Vandaag zijn in het WTC Expo weer de jaarlijkse bedrijvencontactdagen van start gegaan. Dit is dé plaats voor ondernemers om met elkaar in contact te komen. Ook mensen die een bedrijf willen beginnen zijn hier vandaag en morgen van harte welkom om informatie in te winnen over het starten van een onderneming. Dit was Leeuwarden Actueel van dinsdag 22 maart 2011. Tot ziens!